Iedereen kan tegenwoordig een Maastrichts kunstwerk of monument in de binnenstad adopteren. Onder het beeld komt dan een plaquette met uitleg over het kunstwerk en ook je eigen naam. Dit initiatief is afkomstig van de Veldeke Kring Maastricht. De Veldeke Kring Maastricht houdt zich vooral bezig met het behoud van de Maastrichter taal. Daarnaast wil de vereniging alles over Maastricht onder de aandacht brengen bij inwoners en bezoekers van de stad. Nou, als je door Maastricht wandelt, zijn zussen prachtige kunstwerken overal staan. Alleen bij een hoop kunstwerken staat helemaal niks van informatie. Van wie heeft het gemaakt of voor wat is het gemaakt, voor wat staat het daar. En dat vond ik toch wel spijtig. Toen dachten we, nou is dat niet standaard erbij, dan gaan we weer dat doen. Ja, je gaat het dus nu doen. Wie gaat die adoptie dan in zijn werk? Wie kunnen jullie zich daarvoor aanmelden? Nou, ze kunnen altijd contact opnemen met de Veldeke Kring Maastricht. Dat kan eventueel via de website www.veldekemaastricht.nl. Daar kun je ook een lijstje te staan met de beelden die nog vrij zijn. En dan gaan we om de tafel zitten, want er hangt natuurlijk een prijsje aan vast. En dan wordt opgemaakt wat op die plaquette komt te staan. En dan komt onder andere ook een eigen naam op beschenken. Dus die kunt zichzelf vereeuwigen in Maastricht. En wat zien de kosten dan? Wat moeten jullie aan denken? Het is een schoenbronzen plaquette met een stuk steen eromheen. Dus toch iets boven de 1100 euro. Maar misschien als ze 50 jaar getrouwd is of zo, dat ze denkt van ik heb al alles, laat ik het zo gaan doen. Dus zou je ook kunnen zeggen met een zaterhermanie van weer adopteren met z'n allen zo'n beeld? Tuurlijk, dat kan. En toevallig, het hermenieken op het Friedhof is nog vrij, dus hermeniekjes, kom maar. Ja, want welke kunstwerken of monumenten kunnen jullie adopteren? Nou, er zijn er nog genoeg voorhanden, het hermenieken. We denken ook aan het ezeltje bijvoorbeeld, aan de beer in het park. Er zijn er een heleboel. En zien er zo al vergeven? Er zijn er zo al vergeven. De laatste die heb ik in vergeven, dat is het Moorswief. Daar heeft zich een mevrouw voor gemeld. Voor degenen die interesse hebben in het adopteren van een kunstwerk geldt: wie het eerst komt, wie het eerst maalt. Bekende beelden als de Maastrichter Gijs en het Zaten Hermeniekes monument zijn nog beschikbaar.